Als uw waarnemend burgemeester heet ik u van harte welkom, nogmaals natuurlijk, maar nu ook bij de officiële openbare start van de gemeente Altena. Hier sta ik dan, als voltallig college van burgemeester zonder wethouders. Hier, één. Er wordt door de formerende partijen zeer hard gewerkt en over enige tijd is er een complete ploeg met, naar ik heb vernomen, 5 wethouders. En die worden geselecteerd op enthousiasme voor Altena. Wel is er aan het begin van de avond de eerste gemeenteraad van Altena officieel geïnstalleerd. En ik denk dat iedereen van u daar getuige van was. Door uw stem heeft u de politieke kleur bepaald van deze raad. Maar liefst 31 raadsleden gaan met veel enthousiasme en energie de belangen van onze 55.000 inwoners de komende 3 jaar dienen. Een historische gebeurtenis en de enige plek in Noord-Brabant waar vandaag een nieuwe gemeente start met een nieuwe raad. De nieuwe gemeente Altena. Het zijn 4 woorden die deze avond een paar keer door mij uitgesproken zullen worden. Maar in Altena willen we betrokkenheid en meedoen van burgers centraal stellen. Daarom roep ik u op daarbij deze toespraak gelijk een klein begin mee te maken. Immers, die nieuwe gemeente Altena, daar hoort u ook bij. Ik wil daarom voorstellen dat wij deze 4 woorden vanavond gezamenlijk uitspreken. Ik nodig u graag uit om iedere keer als ik in mijn toespraak de woorden de nieuwe gemeente Altena uit wil gaan spreken, dat samen met mij te doen. Voor de helderheid, ik hou dat bord omhoog mocht u de tekst vergeten. Vrienden van Altena, zo mag ik u toch wel noemen, denk ik. Vrienden van Altena, u heeft zich vele jaren ingespannen om te realiseren. Het is niet zomaar iets je eigen vertrouwde gemeente opheffen en ermee instemmen dat de eigen gemeente onderdeel gaat uitmaken van de nieuwe gemeente Altena. Het was een bijzondere weg die we samen hebben afgelegd om tot deze keuze te komen. Voor sommigen ging het niet snel genoeg. Voor anderen lag het tempo bijna te hoog. Maar uiteindelijk zijn we er met elkaar goed uitgekomen en zijn officiële besluiten voor de nieuwe gemeente Altena genomen. Dank aan de 57 raadsleden, de 11 wethouders, de 3 burgemeesters van de voormalige gemeenten Aalburg, Werkendam en Woudrichem. Dank ook aan alle ambtenaren en de overige betrokkenen. U allen hebt zeer veel werk verzet om te komen waar we nu staan. De nieuwe gemeente Altena. We zijn er trots op. De vooruitzichten zijn goed. Alle kansen zijn aanwezig op een succesvol samenleven, wonen en werken met elkaar op ons unieke eiland. Van ons allen wordt verwacht dat we elkaar wel even de tijd gunnen om te wennen. Wennen aan vergaderen met 31 raadsleden. Wennen aan de grootte van de nieuwe organisatie. Wennen aan de plek van dit fraaie gemeentehuis in Almkerk. Wennen aan het dienstbaar zijn voor onze inwoners in maar liefst 21 vitale gemeenschappen. En wennen aan onze nieuwe positie in de regio. Natuurlijk gaat niet alles direct op rolletjes. We hebben ons uiterste best gedaan om de overgang zo soepel mogelijk te laten verlopen. Toch zal er ook nog wel eens wat fout gaan. Ik reken op uw begrip daarvoor de komende tijd. Maar uiteindelijk gaat het lukken. Daar ben ik van overtuigd, want zo'n nieuwe, frisse gemeente geeft ontzettend veel energie. Samen met onze inwoners, het maatschappelijk middenveld, ondernemers en met de raad, het college en de ambtenaren, samen gaan we de uitdaging aan. Er is veel voorbereid. Er liggen visies, ambities.
Ik heb zelfs al een manifest in ontvangst mogen nemen. Maar we gaan alle mooie plannen en alles we hebben voorbereid nu ook echt in de praktijk brengen. Dat dat ons gaat lukken, is geen vraag. U heeft al zo hard gewerkt aan de nieuwe gemeente Alphen. Dat succes al bijna gegarandeerd is. Nu is de fase aangebroken dat we het gaan doen. We gaan de ambities waarmaken. Deze ambities staan verwoord in de toekomstvisie Altena. Het basisdocument voor onze gemeente dat het kompas is voor onze toekomst en daarmee ook richting geeft. Zelfredzaamheid, duurzaamheid en veelzijdigheid zijn daarbij de drie kernbegrippen. Over al die drie wil ik kort wat zeggen. Het eerste kernbegrip, zelfredzaamheid. Op ons eiland is van oudsher sprake van een sterke onderlinge betrokkenheid. We zien om naar onze medemens, naar onze omgeving, naar onze historie en tradities. Als eilanders zijn we gewend de broek zelf op te houden. Ons ondernemerschap is zeer sterk ontwikkeld. Veel inwoners participeren actief in kerken, jeugd- en ouderenverenigingen, culturele organisaties en sportclubs. Bovendien zetten velen zich als vrijwilliger in. Kortom, ook in zijn we er voor elkaar en helpen we elkaar. Zelfredzaamheid vraagt wel om een omslag in onze manier van samenwerken bij zowel inwoners als bij de gemeente. Zelfredzaamheid kunnen we alleen waarmaken als we als gemeente vertrouwen hebben in de burgers en als deze op hun beurt vertrouwen hebben in de gemeente. Dat wil niet zeggen dat we als gemeente ons afzijdig houden. Uiteraard houden we oog voor deelname van een ieder en voor samenhang en kwaliteit. Het tweede kernbegrip, duurzaamheid. In omarmen wij duurzaamheid als leidend principe. Het is een belangrijke wens van veel inwoners. Duurzaamheid heeft naast behoedzaam omgaan met de schepping en onze unieke natuur, landschappelijke en cultuurhistorische waarden, kortom goed rentmeesterschap, ook nadrukkelijk een sociaal-maatschappelijke dimensie. We willen dat iedereen kan meedoen. Aan betaald of onbetaald werk, deelneemt aan bewegen, sporten, culturele activiteiten. We willen een inclusieve samenleving zijn. Dat geldt voor alle inwoners van Altena, maar met bijzondere aandacht voor de opgroeiende jeugd van 12 tot 18, kwetsbare mensen en ouderen. Het derde kernbegrip, veelzijdigheid. En veelzijdigheid, dat spreekt bijna voor zich. In zijn 21 kernen, 21 unieke leefgemeenschappen, ieder met een eigen karakter, eigen gewoontes, ieder met hun eigen kracht. Het belang van die eigenheid, ook in Altena, kan niet sterk genoeg benadrukt worden. Het was immers de hier bekende staatsman Abraham Kuyper die het begrip soevereiniteit in eigen kring eeuwen geleden al heeft benadrukt. Maar daarnaast maakt ook eenheid in verscheidenheid de tot een krachtige gemeente die nog beter op haar toekomstige taak is voorbereid en nog beter de belangen van haar inwoners in deze turbulente wereld kan dienen. Vrienden van Altena, ik kom tot een afronding. Ik heb er vertrouwen in en ik denk dat we er allemaal vertrouwen in kunnen hebben. We gaan het samen doen. We mogen er trots op zijn. En u weet, in Brabant gaat er niets boven Altena. Van harte nodig ik u dan ook uit om de handen ineen te slaan en de schouders eronder te zetten. En met Gods zegen samen van de nieuwe gemeente Altena een succes te maken. We zijn gestart. Het is zover. Ik dank u voor uw aandacht.